Niemand had in 1994 kunnen dromen dat men in 2024 nogmaals een line-up van PCC's in de remise Zichtenburg zou kunnen beleven. Maar in het kader van 75 jaar PCC in Nederland werd dat op 8 juni 2024 werkelijkheid. En niet alleen de PCC's maakten dit keer onderdeel uit van de line-up, maar ook de opvolgers, zoals de GTL, de Citadie en de Avenio waren vertegenwoordigd. Zo toonde deze line-up niet alleen de ontwikkeling van 75 jaar PCC in Den Haag, maar ook de ontwikkelingen sinds de PCC. Dat blauwe diabetes in de rechter, waardoor je die hele serie, dat kastje, dat zou precies voor die parking hebben. Dus ga naar voren. Ja?